Hey YouTube, welkom bij een nieuwe review. We gaan vandaag een biertje review van Valhalla uit Amsterdam. Ik heb een tijdje terug heb ik de drie nieuwste bieren gekregen van de brouwerij om te reviewen op mijn YouTube kanaal. En de eerste heb ik gereviewd. Dat was de Emir West Coast Pale Ale. Er is een Engelse review van gemaakt. Kan je terugkijken op mijn YouTube kanaal uiteraard. Het tweede biertje is een New England IPA. Hij heet de Elixir. Dan hoor ik je denken, hey, er is toch al een Elixir gemaakt door Valhalla, dat klopt. Die is alleen met andere hopsoorten gemaakt. Die is namelijk gemaakt met Citra, Mosaic en Nelson Sauvin. En deze is gemaakt met, even kijken, is gedraaihopt met Simcoe en Equanaut. Geen idee of ik het goed uitspreek, maar... een New England IPA. Ja, echt mijn ding. Ik hou ervan. Ik vind het heerlijk. Ik zal even lezen wat op het blikje staat. After many heroic adventures and slaying several demons... You have completed your quest of finding the fabled elixir. The old gods commissioned us to brew this magic potion with a different combination of dry hops each time. Er wordt dus elke keer andere hops gebruikt om te dry hoppen. En deze keer dus Simcoe en Equanaut. Dus heel benieuwd. Zoals je ziet zijn de biertjes dus in blik en Valhalla is sinds kort begonnen met dit in blik te gaan doen. Wat ik erg toejuich. Echt geweldig. Ik hou ervan. Uiteraard ook nog in fles verkrijgbaar. Maar deze dus niet. Deze zijn uitsluitend in blik verkrijgbaar. Dus we gaan hem even openmaken. Deze krijgt op Untappd een 3,8 gemiddeld. En komt rechtstreeks bij de brouwerij vandaan, dus niet bij de slijter. Kijk eens aan. Wat een mooie gelige. Echt een beetje troebel. Je kan er wel enigszins doorheen kijken, maar hij is wel troebel. Mooi hazy, mooie witte compacte schuimkraag. Het ziet er echt heel goed uit. We gaan even ruiken. Ja, echt heel fruitig. Het is trouwens een bier van 6,2%. Echt heel fruitig. Ja. Ja, citrus. De citra komt echt heel goed terug. Echt citrus, sinaasappel. Ja. Nou, schuimkraag is wel bijna weg. Maar blijft er toch mooi nog een klein beetje op staan. We gaan hem even proeven. Proost. Erg mooi fruitig, heel mooi, mooi bitter op het eind. Echt heel erg lekker. Heel mooi, ook een mooie volle smaak heeft hij. Ja, ik word hier wel weer blij van. De vorige bier was ik ook wel erg enthousiast over. En... hier word ik ook wel weer blij van. Ja, mooi sinaasappel. In de verte iets van passievrucht.
hier word ik wel blij van. Dit biertje ga ik uiteraard een cijfer geven. En die ga ik een 4 geven. Een 4 van de 5. Ja, erg lekker. Mooi fruitig. Sinaasappel. Een klein beetje citrus. Een klein beetje passievrucht. En echt een heel mooi bittertje. Ja. Mooie kleur. En zoals je ziet, ook de schuimkraag die blijft mooi hangen aan het glas. Wat ik altijd erg leuk vind om te zien. Ja. In het Engels noemen ze dat lacing. Geen idee wat het Nederlandse woord daarvoor is eigenlijk, maar ik vind het altijd wel erg leuk uitzien. Je ziet altijd mooi die randjes schuim erin, zoals je ziet. Weet je toevallig wat het Nederlandse woord is? Laat het onderaan de video even weten. Ik zal onderaan de video even een linkje plaatsen naar de site van Norhalla. Kan je het een en ander vinden over hun brouwerij. Erg leuk om, ik ben er zelf nog nooit geweest. Zijn ook nog niet zo heel lang open, volgens mij anderhalf jaar of zo, of een jaar. Moet ik toch echt een keertje naar Amsterdam gaan om daar die taproom van hun te gaan checken. En dat moeten we maar eens een keertje gaan doen dit jaar, denk ik. Ik zal een linkje plaatsen van hun website. Dan kun je vinden wat voor mooie bieren zij maken. En ik zal ook linkjes plaatsen naar mijn social media. Facebook, Instagram en Untappd. En dat was hem weer voor deze review. Dus we hebben nog één bier te gaan van Valhalla. Geen idee of die zeer binnenkort langskomt, maar het is een stout. Dus die kunnen we ook nog eventueel even wat laten staan. Maar ik denk dat die wel binnenkort gedronken gaat worden. Dit was hem weer voor deze review. Nou, Valhalla, alle toch nog echt heel erg bedankt voor deze mooie bieren. Echt, ga vooral ze door. Echt, echt super. Dit was hem weer. Cheers.